Die mannen dan? Is er afgegaan? Zeker later een minister-president van der Burgen. En gaat u er maar eens even lekker voor zitten. En maak er maar weer eens even een beetje lawaai. Dan laat de walsen door de piste hier in Leeuwarden. En hoe harder u trapt, hoe beter als die paarden gaan lopen. Meer snelheid dan. Hoe je die finale moet rijden en eventueel ook moet winnen. We gaan van hand veranderen. Met aan het hoofd nog Udo de Haan en Jibbe P.E. en Simon Minkema en Henk Hammers. En natuurlijk zeker ook Hagen Hoppema. Die halen alles uit de kast. En doet u nog even mee. Laatste geplaatst wordt op plaats nummer 3 op de tweede plaats. En wie er gehuldigd wordt voor kampioen Friesland. Anko van de Gorganiden. Vader Johannes 484, moeder stemming van Marco 373. Welke hengst missen jullie dan? Ik ben vorige maand opa geworden, ik ben een beetje doof. Mensen, welke hengst missen we dan? De Sint Augustus Jasper 366.
ik het hele verhaal nog doe. Dames die hier voor mij staan, die hebben de tranen over de wangen lopen. Jasper, dames en heren. 24 jaar. Zag het zijn zoon. En nu. Het zal. Als Jasper 4 jaar is, zo fris, zo vol beweging. Dames en heren, the king of the stallions. It's now or never. En Jasper die vraagt, heb je het eten klaar? Thank you.